Dit is er een. Eigenlijk lijkt het een grote tas, een shopper. En de kangoeroes die komen hier in. Vanuit Australië is er een vraagkamer om deze boedels en dat is vanzelfs net vaneerd. Tot de bosbrand in Australië binnen al je kangoeroe mem oeleden, zeg maar. En die bandjes kunnen dus net maar in de buidel zitten van de mem. En nou proberen wij die nooit te maken zodat zij warm zitten. 20 leerlingen uit het tredier hadden al een weekend dwaande west met het meisje van de boedels. We kennen natuurlijk allemaal de beelden van de bosbranden. En ik dacht, 1 en 1 is 2 eigenlijk. Hier kunnen we wat mee, dit kunnen we doen met de leerlingen. Het is gewoon hartstikke mooi om iets heel kleins, heel klein steentje bij te dragen. En ze leerden er iets van, want we kunnen zo heel mooi volgens een patroon deze buidels maken. Dus het is hartstikke leerzaam. Ze zijn heel enthousiast en fanatiek mee bezig. Ik heb wel het gevoel alsof ik een steentje bijdraag aan de chaos die er is in Australië. Het zit ingewikkelder in de koor dan het lieket, maar het gaat wel. Dus het komt wel goed. Joort is de laatste dag dat er naaid wordt door de band. Morgen gaan alle boedels vanuit Ljouwert naar Australië.